Wat een bak wetter voelde Joert weer. Het wie allerlei buien en regenwetter, met name in het noordwesten van Friesland. Ik ben mij hier in Haas en op de achtergrond zullen we de buien en loon strekken. Ja, hoe ziet het waar eruit voor de komende dagen? Het wordt morgen en waasje wel wat beter, maar net helemaal droeg. We beginnen eens via nooit waar voor Joen en vannacht. Joen en vannacht hebben we te maken met buien. Daartussen toch even wat opklarings en de temperaturen die zak je starig gewoon naar zo'n 13 en 14 graden. En de wind die wordt matig gewoon vrij krachtig uit het zuidwesten. En dan morgen. Ja, ik denk dat de buien morgen wat minder onwijzig binnen. Vooral in de middagtijd is het best wel vriendelijk waar, maar rond de verzinnen en daarbij temperaturen van zo'n 20 graden maximaal in de middag. De wind is matig, gewoon vrij krachtig, 3 tot 4 boven uit het zuidwesten. En als het nou zit, krijgen we dan in de middag en joentijd pas een aantal buien. Maar lang net zo volle als joet. En dan het vooruitzicht alweer voor de komende dagen. De woensdagen komen eraan. Dat betekent nog net voor nou dat het waasje en toonsje min waar is. Zodat het nou zit, waasje en toonsje een paar buien. Net zo heel volle deelslag, misschien 2-3 mm. En die temperaturen toch op zich net onaardig. Ik denk zo'n 20 graden. En daarbij een wind die zwak tot matig is. En die komt uit het westen en het noordwesten. Nou is dat vanzelf net altijd een geweldige windrichting met het simmer waar wij komt. En dat zullen we dan ook op vreed. Een bak regenwetter weer en een temperatuur van 18 graden. Nog een hoffelijke jong verder.